Als vertegenwoordiger voor het lange afstandswerk toont MAN de TGX 18480 Efficient Line 2 Tracker in Edition 100 uitvoering. Compleet met een ruime en luxe XXL-cabine, Tipmatic transmissie, Efficient Cruise en meerdere veiligheidssystemen. Verder is er onder meer gekozen voor Xenon-verlichting en MAN Media Truck Advanced. Om de kracht in het bouwsegment te onderstrepen heeft MAN meerdere voertuigen staan. Zoals deze wendbare en multifunctionele TGS 43440 8x6 met een Tridem Widespread achterasconstructie van Wierda voertuigtechniek. Deze rij met 4 MAN's toont met recht de breedte van het gamma. De compacte en daarmee uiterst wendbare TGL 4x2 trekker heeft een LX-cabine en een eigen gewicht van 4120 kg. Hij is fraai afgewerkt met sideskirts, een luchtgeveerde stoel, Tipmatic plus een media- en navigatiepakket. Heel wat anders is deze vierassige, zwaar en exceptioneel transporttrekker met de 560 pk sterke D38 motor. Dankzij zijn compacte afmetingen kan hij de langste trailers met treingewichten tot 150 ton meenemen. Naast een XXL-cabine is dit voertuig onder meer voorzien van de nieuwe generatie Tipmatic TX geautomatiseerde transmissie. Een Intarder, Alcoa aluminium wielen en grote tanks voor diesel en AdBlue. Deze betonmixer is gemonteerd op een 10x4 MAN TGS 49400 chassis. Door de bijplaatsing van een 12 tons gestuurde naloopas van DVT bedraagt het nuttig laadvermogen ruim 31 ton, oftewel een dikke 13,5 kuub beton. De ruime en comfortabele M-dagcabine, Top Torque, Tipmatic en het MAN infotainmentpakket bieden de chauffeur een prima werkplek. Zand, grind, puin, asfalt en soortgelijke bouwproducten kunnen prima vervoerd worden in deze TGS 49440 in 10x4 uitvoering. Een truck met een chassisgewicht van nauwelijks 12 ton en een toegestaan totaalgewicht van 49 ton. Een hooglaadvermogen dus. Tussen de standaard gemonteerde vier assen is hier een 10 tons voorloopas bijgeplaatst. Sterke paraboolveren zorgen voor een hoge wegstabiliteit en technische reserve.